niemand de deur uit, want ik ben mijn ketting met mijn nummerplaatje kwijt. Het is het niet waar. Check. Check, shock en ontdek. Weet je of ik hem vorige week nog om hier? Het is een metalen ketting met zo'n plaatje eraan. Want ik zit op wintersport lekker te snowboarden en dan wil ik hem eens wel mij hebben. Want stel dat er wat aan me gebeurt en ik kan een bord voor reden dan ik net meer praten, dan weet elke niet waar ik ben. Kist van alles op zo'n plaatje zetten litten. Zoals die namen en die adres, maar ook die medische gegevens. Nou ja, nou ben ik hem dus mooi kwijt. En dat is ik mooi dom. Wat is dat ding nou? Hé. Zal ik ons Lena Bloemhoff even bellen? Want zij kan alles vinden met haar metaaldetector. Aan zijn jorrie hem haar in deze check. Krijg als archeoloog Hans Veenstra. En vanzelfs uw eigen Aliet, die dit keer een prachtig verhaal heeft over een verdronken stad. Maar eerst, even kijken in het nice van deze week. De opening van een squalle is altijd een grut feest. Maar als koningin Maxima die squalle opent, dan is het extra grut feest. Het badden op de brede squalle op een jouwer. En Sarah mocht de koningin officieel gedag zissen. Ik heb zijn welkom majesteit. Fijn dat u er bent. Met een klap op de reerde knop is de squalle officieel openen. De koningin vindt de nieuwe squalle prachtig, zat te zien. Maar hoe is het als Maxima op die squalle rondrent? Best cool, want dat gebeurt bijna nooit. Ik vond het heel erg spannend, ook wel. En ik had ook heel veel kriebels in mijn buik. Na een paar uurtjes ging Maxima wegvoort. Deze week. Lege ruimtes in Aquazoo. Zo'n vliegende binnen er minder bissen te zien. 15 beste soorten maaien net meer naar boeten, omdat er in Nederland een uitbraak van de vogelgriep dreigt. Maar net alleen nog Aquazoo moet erom denken. Ek binnenborkerijen moeten de komende dagen dicht voor publiek. En hinnenborkerijen moeten haar een hin binnenhouden. Op verschillende borkerijen in Nederland is het virus al voel. En het liek het heel tijd dichter bij Friesland te komen. Deze week. Verleden week weer de finale van de Dance Battle in Stedskouwburg de Harmonie in Ljouwert. De doenswedstrijd van groep zo'n de 30 Ljouwerters kwam om meidien. Nummer 1. De Vossenburgschool met Freeday. De Vossenburgschool met Freeday. Basisschool de Vossenburg keerde van terug met de eerste prijs. Zij won 10 doenslessen met de hele klasse. Hoe spannend was het? Oh, best wel spannend. Ik had de hele tijd eigenlijk de zenuwen, ook gisteren. En dan blijkt dat ik heb gewonnen met mijn groep. Ook de Prins Mauritskwallen, die het verleden week in check ziet, voel in de prijzen. Zij won de derde prijs. Lokweenske. De Prins Mauritschool, kom ervoor. Yeah. Nee, je weet er ook net. Maar waar had ik eigenlijk overal west dit weekend? Ik moest naar mijn vangrail spelen in Grace en in Ljouwert. En ik ben ik de Struenwest in de weiland achter mijn huis. Misschien ben ik hem daar kwijtrekken. Lekker struinen in het loon. Lena Bloemhoff docht het een soort. Maar wat voor apparaat had ze daar? Dit is mijn metaaldetector. Dit ding zie ik het naar ijzer en munten en saxodrommel. Wat is het? Ik denk een rinkje. Is het oud? Ah, ik denk dat het van de trekker aankomt. De buit is nog net zo grut, maar skatgraven kost het ook een soort tijd. Lena weer nog maar een lietsvampje doet ze begon met ziekje. Eerst gewoon met de handen in de drek, nou met een metaaldetector. Wat zit er? Weet ik net.
Maar hij piepte wel, hè? Ja, Zou het een grutte kat wezen? weet ik net. Ja, kan het zo. Wat is het? Een muntje van 20 cent. Dit is het IJstijdenmuseum in Boetenpost. Ergens verstoppen in het museum zit een kast met Lena haar skatten. Nou, deze kast stond leeg en ik had zo volle spul dat ik het bijna thuis niet meer kon halen. Dus toen mocht ik het hier kwijt. De munten binnenvoer met de metaaldetector, maar de stien had ze met haar handen voen. Dit is de reviewsteam met scalperin. Dit is een middeleeuwse knikker. Deze gebruiken ze wel voor op krukken te doen. Van die flessen zetten ze erop bloed lange vet. En als het dan oud en gebruikt is, dan mogen de banden maar bietje. Ik vind het zo bijzonder, want die bietje mij stuiterbomen. Dus doe je gewoon stien baltjes. Misschien had hij in je wel maar stuiteren toen hij die stik meer. Ja. Hier is de wieren terug in de kropt. Vroeger, of een hele dikke wieren. Een muntje. En is die heel oud? Komt uit de 18e eeuw. Ik denk dat iemand hem had geleend. En toen heb ik hem voen. Wat een mooie dingen had Lena voen. Er lijkt dus genoeg verstoppen in de groen. Hé, wat lijkt er? Hé, dit is Reinoud. Maar ze terug, hè? Hé, Lena, dat is mijn ketting, daar zie ik deelt hij om. Ja, gooi maar. Doei. Bedankt, Lena. Dan ben ik hem dus toch kwijtrekken. Wiels die komt erin weer. Wat had Lena een leuke hobby, hè? En wat goed van haar, dat ze al haar fietsen naar het IJstijdenmuseum brengt. Want stel dat ze wat bijzonders vindt, dan willen de echte archeologen dat vanzelfs heel graag weten. Misschien heeft ook wel eens wat bijzonders vonden in de groen. Jou dan terug en waar weet, maar hij dan exposeren in het museum. Hé, de kaart van een lied. En ze is in eerst maar horn. Ze is dus nog heel niet. Bij Lauwersmaar. Haliet, wat ben je al hier aan het bedenken? Hallo Do. Nou, ik tocht. Het is koud boeten, dagen worden donker. Het is misschien wel tijd voor een spannend verhaal. Ja, en wat is er nou mooier dan een spannend verhaal dat misschien ook wel echt wie er gebeurd is. Een mythe, of eigenlijk een legende. En hier, in de Lauwersmaar, op de bodem van de zee, leidt zo'n legende. Ja, en hoe jij die denken, op de bodem van de zee? Ja, Reinoud, dat klopt. Want de Lauwersmaar is nog maar 45 jaar lang een maar. Het wie daarvoor wie de zee, de Lauwerszee. Die liet en die rond oer in de Waadzee. Maar ex-zee is een keer ontstien. En daarvoor, in de betierde middeleeuwen, wie dit gewoon loon. Vruchtbaar loon. En op een belangrijk strategisch plak. Met vaarwegen naar Dokkum en naar Grace. Dus ja, ideaal plak om een stad op te jossen. Nou, en dat die in de meeste nek. En die stad die was belangrijk. Bij handel, rijkdom en soldaten. En de meesten betochten een mooie naam. Ezonstad. En het libben in Ezonstad wie goed. Maar het wie ek gevaarlijk. Juist omdat het zo vlak bij de kust lag, wie het een makkelijke prooi voor onvallen. En die onvallen die kwamen derwij, uit het noorden, Scandinavië, de Noormannen. Noormannen die voeren geregeld Ezonstad aan. Ze plunderen de stad, ze stekken in de bronnen, ze vermoorden mensen. Daarom dus echt die soldaten, om de stad te verdedigen in deze onval. Maar wat de soldaten niet keren konden, dat wie de zee. Goeie zeedieken, die wienen er net. Dus bij een flinke storm stroepte het je samen onder. Verschillende keren kwam Ezonstad blank te staan.
In 806, bij de Sint-Thomasvloed, sloegen de golven zelfs een stik met 34 hoesen erop, samen van de stad af wat de zee in de jou. Voort. En zo kreeg de stad het heel iets moeilijker om bestaan te blijven. Vlak na die grote Sint-Thomasvloed kwamen Noormannen weg met een grote aanval en ze stutsen de hele stad in de bron. En toen moest het allerslimste nog komen. Het wie de grote stormvloed van 1230. Er kwam toen zo volle wetter dat de grachten volroen, de stad wilden voortzakken en de huizen omvoeren. Ezelstad werd verzwolgen in de zee. Zo'n tot hier, 1230, bestaat Ezelstad niet meer. In oude papieren uit de middeleeuwen wordt verteld hoe de stad en hoe de Noormannen en de stormen, maar hoe precies, ja, het blijft een legende. Oké, Aliet, bedankt. Graag gedaan. En dikke doei. En ons naar hier. Wat een machtig mooi verhaal van Aliet. Het blijft als altijd nieuwsgierig te bedenken hoe mensen heel lang lien libben hebben. En we kunnen er een soort van leren. Om heel tijd meer te weten te komen van een libben van Jettiets, worden er archeologische opgravingsdienen. Het is zelfs zo dat wanneer er een nieuwe dik online wordt of een nieuwe wemwijk gebouwd wordt, er eerst archeologisch onderzoek dienen worden gemaakt. Terug, je riep het al, een archeoloog. Een archeoloog onderzoekt hoe mensen vroeger libben hadden en dat docht hij terug opgravings te doen. Daarbij wordt er in de boeien zocht naar oude dingen. Als er wat vonden wordt, dan wordt ook de groenlaag eromheen onderzocht om te bepalen hoe oud het voorwerp is. Wat en waar ze het vinden, moet heel goed opschreven worden. Er komt dus wel wat bij Sjen om zo goed mogelijk vertellen te kunnen hoe het mensen in een bepaalde tijd libben hadden. Hier in Nuis bewaren ze alle keer van die nieuwsgierige oude dingen die toch archeologen vonden binnen. Van oude potten en sieraden uit de Romeinse tijd. Maar ook eeuwen oude bielen, kamen en zelfs oude bonken en skedels. Dit is de 33-jarige Hans Veenstra. Nee, die net. Disse. Hans is al 12 jaar archeoloog en had een soort wil in zijn werk. Het is altijd weer een verrassing. We wisten eigenlijk nooit precies van tevoren wat Venus is. En dat is natuurlijk het leuke van het werk. Het is elke keer best wel een avontuur van wat komt er nou uit de vastking. Dit is een van de alleroudste dingen die hier in Friesland, in ieder geval hier in het depot bewaren binnen. Dit is een pielkepunt van ongeveer, nou, zeg maar 12.000 jaar oud. En dit komt uit Oerterp. Toen werden je mensen die leefden alleen maar van jacht en van wat ze hier verzamelen in de natuur. Als dit werk langer dorst, wist hield hij beter of de vindst bijzonder is of net. Maar voor Hans is het nieuwsgierigst als hij wat vindt dat heel duidelijk ziet hoe de mensen in het verliezen libben ha. Zo, als het een pot met goud vies, dat is natuurlijk hartstikke mooi. Alleen een pot met goud is alleen maar een pot met goud en waar het bij komt en wat het van betekenis gewoon had, dat is volle moeilijker om te achterhalen als wanneer het echt schenken is van nou, je gaat mensen wennen en dat had ze dingen. Als ze wetter gaan moesten, dan gaan ze daarheen, want daar heb je de wetterput. En jongvee, dat hingen ze misschien wel in die score staan. En de geiten die dan daar, hè, want dat hele stuk, de kerstcent, dat het helemaal vertrapen is en van dat soort dingen. Maar hoe zit het nou met het mysterieuze Ezelstad? De vindsten die ze in het Lauwersmarkebier dienen ha, liggen hier ook in Nuis. Dit zijn scherven en die komen toevallig ongeveer het plakje waar het meesten denken dat Ezelstad stien op lijn had. Scherven van wat? Wat ben dat west? Dat zijn de kogelpotten, inderdaad. Dat zijn eigenlijk gewoon potten die meesten broek nog niet in te zien. En het leuke hieronder is dat ik het heel duidelijk kon zien dat het heel lang in wetterlijn had. Er zijn alle hier algen en schelpjes hadden hem daar op vastzet. Nou, die komt ongeveer uit de tussen de 9e en 11e eeuw. Dus uit de middeleeuwen. Nou, het zijn nog hier, we krijgen we deze scherven die voelen binnen op het plek waar het meesten denken dat Ezelstad misschien een stien had. Maar er is hier ook nog een boek en daar zie je een foto zien van onderzoeken die daar dingen binnen. En dan kan je zien dat je hele grote gattengroeven binnen.
En dan dachten mensen dat ze toen ze dat vroeger zeggen, van dat zulke grote gaten, daar moet wel een gracht of zo groeven wezen. Maar wat blijkt nou? Die gaten die ben groeven om het veen wat je eromheen leidt, om dat eruit te halen. Want in dat veen zit een heel veel zout. En dat zout, dat kon mensen goed broeken. Daar gaan altijd wel mensen wennen in die omjouwing. Maar daar had nooit een stad staan. Dus er is nooit door archeologisch onderzoek bleken dat zo'n stad ooit bestaan had. Ah, wat seconde. Het verhaal van dat lied is dus een legende. Een broodje aapverhaal. Natuurlijk! Hoi. Hoi. We gaan naar op zoek naar de das. Nou, dat was net lauw, maar we staan boven op zijn huis. Dit is een hele grote dassenburcht die er is. En als je dan hierheen zocht oerlol grote gaten. En die hebben ze al hier uitgegroeven. En hieronder zit eigenlijk een doolhof van gangen. En ja, eigenlijk een soort huiskamers met de dassen in weien. Dassen, dat zijn echte nachtdieren. En hoe daar zitten ze dus in hun burcht. Daar ben ik net voor die ooit hoe daar een dassenstation hebben, want ze zijn echt nachts actief. Nou, je kan zien dat die das hier waarschijnlijk juist een jongen of zo omskarrelen heeft. Want hij is hier maar de snuit in de groen bezig geweest. En waarschijnlijk op zoek naar worms. Ik zou hierin zitten. Ken dat wel? Anders ken het helemaal niet, want een das jost nou zo daar helemaal niet. Is het wel een echte? Nee, dat is echt net een echte. Maar het won echt een west. Ik ga nog een bericht van je. Deze sieraden binnen voen met een metaaldetector. In de duinen van Bakkeveen bij de Harmsdobbe lijnen de horloges en de ketting in het zandkuiltje op maar 15 centimeter diep. De Harmsdobbe waard vroeger zo'n 24 jaar broekt om in te zwemmen. De sieraden binnen verst voor het zwemmen, aardien en de nijvierten of net weer omvoen. Sjoch, het klokje van het dameshorloge had de tijd net oerleven. Jongens en famkes, dit weer bij de laatste check van dit jaar 2014. Wil je hem de filmpjes weer omzien, sjoch dan op het YouTube-kanaal Squall TV. En doch je wat leuks op je squallen, wat puiks, wat aardigs of wat bijzonders, lid het dus en witte via check@omroepfriesland.nl. Door de groet naar Sinterklaas en vanzelfs onder Kriesman, dan check ik je hem in het najaar op 10, 13 januari weer. Net vergeten. En dan, houdo! Oh, gelukkig, ik ga mijn kettingje gewoon hebben. Dit iPadje tas en op naar oor. Nou, die neem ik maar weer. Zo. Check, zocht en ontdek! Am I wrong for thinking out the box from where I stay? Am I wrong for saying that I choose another way? I ain't trying to do what everybody else doing, just cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I fall but I grow. I'm walking down this road of mine, this road that